Welcome, this is the energy vibration lesson for all the Ram, Sun, Moon and Rising sign. This is the energy of the week of the vuur en het is de week of strength. In deze week moet je even bekijken, want je krijgt ook die element van de vuur energies. Dus dit is een krachtige week voor jullie. En je gaat er even realiseren dat je whatever je hebt nodig, whatever nodigheid je hebt in je leven, dat ga je best wel lukken, omdat je gaat gewoon gelukt in deze week krijgen. Als je gaat even kijken, we hebben die energy of the Empress op maandag. Dinsdag hebben wij die energy of the energy, the quest of energy. En in the middle of the week, onder de quest van energies, de Empress met de quest of energies, verwacht dat sommige mensen horen dat je bent zwanger of je partner vertelt je dat ze is in verwachten met een kind, omdat dat energy vibration is daar. Voor de mensen dat zitten manifesteren financiële situatie in je leven en benauwdheid, zoiets als dingen om je zaken om zo te doen, ja, het is hier en help is hier voor jou, oké? Als ik ga even verder en we kijken in de middel van de week, je focus wordt in de middel van de week, je gaat even focus om de genezen, de quest van je mentaal, oké? De quest van de emotie, de quest van de emotie. Dus de quest van de emotie is hier in deze week en het is best wel goed van wekens doordat als je hebt de quest van emotie, alle je emotional situatie in je leven gaat balanceren. Dus je focus is om even op te riep de quest van die emotie. En de quest van die emotie is wanneer deze energie ga je echt je emotie even in balance brengen. Wat is leuk over jullie lezen is dat jullie hebben alle hulp mensen. Oké, deze kaartdek is heel veranderd. Is anders dan die onder de normale kaartdek. En deze zijn helpen, steunen, mensen die steunen je. Deze zijn extra steunen, extra energy vibration. En als je riep deze quest op van energy, de quest van de moti en al de rest van de quest, je gaat even zien, dat is zoiets als jullie krijgen, dat alles wat je wil komt naar je toe. Dus je emotie wordt in balans gezet, maar niet alleen je emotie, maar je financiële situatie ook. Want op zondag ga jij even een goede blik over je financiële situatie en de situatie dat je heeft. Dus als je bekijkt deze week, ga je even realiseren dat dit is een krachtige week voor jullie. Als ik heb gezegd, niet vergeten, de liefde in deze week is de liefde waar je gaat connecten. Connect met deze energie. Mensen, zoiets als die nurturing, de bezorgen van energie. Dus in de begin van de week heb je echt een nieuwe energie, de verrijken van energie. En als je bent zwanger, leef, eet, drinken, energierijk eten, oké? Dit is echt voor mensen die hebben net gerealiseerd dat ze zwanger is. Eet gewoon gezond, drink groente, fruit, drink, dat soort dingen. Als je rookt, stoppen met roken. Eet meer vatte vis, dat soort dingen. Maar eet meer gezond voor de fetus, voor de baby. Dat is in jou, weet je. Dus ja, dat is iets nieuws. Een nieuwe energie. Het kan ook voor sommige mensen dat je gaat verhuizen. Dat je gaat op een nieuwe gebied. Dat je gaat naar gebied waar de verandering van rijkdom en nieuwe energie is daar even mee. Oké? Dus leren wat is hier aan de hand. Want je hebt zoveel helpers van nieuwe deities. Die gaan je helpen om bepaalde situaties en bepaalde dingen echt op te lossen. Snap je dat? Realiseer wat is hier aan de hand. En snap dat wij als mensen hebben wel hulp. Is gewoon dat we moeten echt gaan zorgen en gaan zoeken op de juiste plekken. En vraag even voor hulp. We hebben de quest van de materialistic world. En deze quest van de materialistic world, dan zie je, dat is een hond die gaat echt met zijn baas in de tijd van de koud van de winter. En weet je, het lijkt op de Noordenpool. En
Deze hond gaat echt met zijn bos om eten op te zoeken, omdat het is koud en die wil gewoon de bezorgen van je noordigheid, wat je hebt nodig als je woont in zulke plekje. En dit is wat is aan de hand. Dus verzorg jezelf in deze tijd om even de juiste dingen, verrijk jezelf met nieuwe energies, genees je emotie, maar je genees ook en vraag even voor de nurture van je genezen, je gedachten, je ziel. Weet je, het is een week wanneer je moet je ziel geneest. Genees in de sens dat je gaat even leren hoe je moet de materialistic world even geneest. En dat is de world wanneer de flow van je geld komt binnen, de flow van spoelen wat je nodig heeft komt binnen. Dat ga je even met de quest energy even vragen. Hoe ga je dat in je leven brengen? Oké? Dus als je even bekijkt, je hebt de energy van de quest, je hebt de energy, the quest of the energy, the quest of the materialistic world, en je hebt de quest van de mental. En als je vraagt op de quest van de mental om jou om te helpen, je gaat even zien groot verandering in je leven binnengekomen. Dus je gaat even snappen dat de world is aan het veranderen, maar ook jij bent aan het veranderen. En je heeft die energy vibration op maandag van de keizerinnen, dat is die energie van de maan. Dus hier is iets krachtiger in deze lezing. En je krijgt ook die element vibration of de vuur energy. En ik ben blij dat ik heb deze card deck gebruikt van tekens door. Dat is de laatste van de winter, om de winter wordt zo afgelopen. En deze card deck is alleen gemaakt voor de winter, oké? En ik gebruik het omdat ik heb de 4 energies en ik hou daarvan, want ik denk dat voor mijzelf, voor wat ik doe als lezing, het is de eerste card deck dat past bij mij in de vorm van de manier hoe de energies zijn around us en wie werk je met, oké? Dus hier kan je even een compleet voorbeeld om te zien wat even gaat voor jou gebeurt hier in deze tijd. Gewoon, je gaat even realiseren dat in deze tijd je snapt dat het leven, het world wordt veranderd. En je ziet dat alles in het leven wordt zo verbroken dat jij als jezelf moet leren hoe en wat voor energy, wat voor deities, wat voor dingen kan jij best wel in je leven even inbrengen om jou om te helpen om een beter persoon te worden. Dus dit is een krachtige week voor jullie. Ik wil dat jullie deze energies gebruiken. Ik wil dat jullie even vragen de quest van je emotie om alle emotionele unbalanced dingen in je leven om even in balance te brengen. Ik wil dat jij trek je hand uit en vraagt gewoon voor help van de quest van de energy, om je energy vibration even op een goede balance om te meenemen. En te snappen dat alles in het leven is hier om jou te helpen. Als wij bekijken het leven van dat soort afstand af, dan realiseren wij als mensen dat wij kunnen onszelf veranderen. En door de verandering van onszelf, wij kunnen andere mensen en de maatschappij veranderen. Want als jij jezelf verandert in de sens dat je denkt ook aan iemand anders en niet aan jezelf, dan ga je echt zien de manier dat jij reageert met iemand anders, dat de persoon gaat ook zo reageren met jou. En dan het gaat zoiets als en sting naar iemand anders. En dan zo gaat wij echt onszelf. En ja, je ziet het als ja, ik ben in een dromenwereld. Nee, omdat als ik probeer een positieve energy uit te sturen naar mensen, dan krijg ik ook positieve energy terug. Als ik probeer liefde naar andere mensen te sturen, dan krijg ik heel veel grote krachten van liefde terug. Dus als jij ook jezelf en je energy vibration gaat veranderen naar andere mensen, dan krijg je dat wel terug, oké? Dus leren dat het leven is vol met verrassing en deze situatie gaat best wel goed komen en dat jij ook als een mens gaat best wel veranderen, maar je gaat het best wel voelen. En ik zeg namaste, tot volgende week.